Ah, goeie. Goeie. Dit ben nog de restanten van, denk ik. Ja, we hebben Horizon in het twee gestoken met. Maar die jongens, dus die willen gezellig. Dat. Ja, en ook krijgen we 2024. Heb je nou wat moois in het vooruitzicht? Nou, ik zoek dat net weten. Shit wel. Het zijn gewoon zo werken worden werd, denk ik. En ja, ik moet verder de rest weer kijken. Ja, dat is actie. We maken maar weer zien wat het brengt, net. Maar werk je altijd een soort? Ja. We zijn altijd aan het werk. Want ja, we zijn zo eens bij, hè, dus. Dat maakt ook gebeuren. Nou, je eet je burg net zo vaak meer. Nee, dat jij is net volle binnen. Dat is helemaal gebeurd. Ja. Wij vinden het machtig. En wat voor leeftijd in hazen? De oudste is een jongetje en dan die wordt haast 20. En dan hier van 18, 16, 12 en 14 en dan uw zwaamke stolver. Maar de BM begint dus wel op mijn leeftijd te komen dat het zelfredsen dat begint nou te komen. Ja, de oudste die gaat nou in de week en de squalet daar. Dus die werkt ik, die is bij die draais maar. Dus ja, die maakt hem zelf haast voor het bedrijf zelf. Dan krijg je thuis nog wat eten, maar de rest maakt ze zelf betalen zelf. En wat dat dan gaat, je moet nog een paar hier goed op zijn passen en dan kun je waarschijnlijk zelfs de broek ophouden. Zo is het. Maar ja, een huisje voor de jongens is ik net bij makkelijk meer. Dat. Dus ze zullen er nou wel even in blijven, denk ik. Je bent dan net klaar. Nee, dat denk ik net. Ja, ik denk niks. Dat doe het voor, dat heeft verkozen. Dus, maar wat zei ik met de waan of net? We wensen jou een mooie ITA. Ja, ik geef mee. Dank u wel. De beste wensken.